Tessa, de Goede, de Ordóñez. En ik ben in Guatemala omdat ik hier mijn stichting heb opgezet. Mijn stichting helpt kinderen hier in Guatemala die hulp nodig hebben. Het zijn kleine kinderen, baby's, die geboren worden met een aangeboren afwijking schizus. Ook wel in de volksmond hazenlip. En wij helpen kinderen die wat ouder zijn op het gebied van educatie. Ik voelde me heel erg aangetrokken hier. Dat ik echt dacht van er is nog zoveel leed en er kan nog zoveel beter worden. Dat ik dacht van ik wil hier gewoon helpen. Ik wil me hier gaan inzetten en ik wil hier de kinderen een betere kans geven. Heel veel mensen die wij spreken, die een baby of een kind hebben gekregen met een hazenlip, die denken dat er geen oplossing voor is. Dat het een straf is van God, dat ze iets verkeerds hebben gedaan. Ja, wij leggen ze uit. Er zijn wel mogelijkheden. En wij hebben natuurlijk contacten met artsen uit andere landen, uit Amerika, Canada. En ja, wij weten dat als die teams komen, dan weten wij van jullie kunnen dit kind helpen. Waar die ouders eerst dachten van er is geen oplossing voor. Er is dus wel een oplossing voor. Als wij er niet waren, dan zou dat kind waarschijnlijk jarenlang met een hazenlip rondlopen. Guatemala is een heel racistisch land. Met veel discriminatie. En als je ook maar iets anders bent, dan lig je gewoon eruit. Ten eerste op school een hel hebben. Kinderen die hun pesten. Heel veel kinderen stoppen ook met school. Ze kunnen geen partner vinden, wat ze graag willen. Daardoor krijgen ze geen kinderen. En kinderen krijgen in Guatemala is toch wel iets heel belangrijks. Dus eigenlijk hun hele leven ligt plat. Mensen komen te weten dat wij er zijn, omdat we hebben 2 promotors, zo noemen wij ze. En die reizen eigenlijk door heel Guatemala heen om promotie te maken in alle steden, dorpen, door middel van gezondheidsposten die er zijn, kerken, scholen, om daar posters op te hangen, flyers uit te delen op marktdagen. We gebruiken heel veel de radio. En zo komen mensen te weten van er is een organisatie en ik ken iemand die daaraan geholpen kan worden. En dan gaan ze bellen of ze komen op dagen als wij dus die kant op gaan om de kinderen te evalueren. Ja, we reizen eigenlijk niet echt naar ziekenhuizen. We gaan eigenlijk altijd naar een gezondheidspost als we dus promotie hebben gemaakt. En dan komen de mensen daar naartoe. En dan gaan we evalueren, gaan we kijken wat hebben ze. Hebben ze een hazenlip of is er het gehemelte is open? Wat is het gewicht van het kind? Is dat goed? Zijn de kinderen te licht of zijn ze wel goed? En hebben ze, de bloedarmoede? Dus we evalueren de kinderen helemaal en dan gaan we kijken van is het kind klaar? Dan kunnen we ze inplannen voor een operatieweek. Is het kind niet klaar? Dan kunnen we ze gaan helpen met of melk of met medicijnen. Totdat het kind er wel klaar voor is. Je komt heel veel verschillende dingen tegen. Kijk, het meeste wat je tegenkomt zijn kinderen die een hazenlip hebben, die het gehemelte over hebben of die de neus nog helemaal verkeerd hebben staan doordat ze ooit aan een hazenlip zijn geopereerd. Maar wat we ook tegenkomen is vaak brandwonden. Toch op de een of andere manier als mensen horen van er komt een organisatie en dan horen ze wel van hazenlipjes, maar dan gaan ze toch proberen om met hun kind bij ons te komen. En dan zien we vaak ook wel brandwonden, kinderen die extra vingers hebben of vingers die aan elkaar zitten. Of die proberen we altijd wel weer te helpen. Ja, ik zeg tegen niemand nee in ieder geval. Als er een operatieweek plaatsvindt, dan worden ze eigenlijk nogmaals geëvalueerd door de artsen die daar ook zijn. Die evalueren natuurlijk meer. Er worden dan ook meteen laboratoriumonderzoeken gedaan. Dus het urine wordt onderzocht, het bloed wordt onderzocht. Er wordt bij ieder kind een AIDS-test gedaan. Ook hier komt dat veel voor. En dan gaan de artsen kijken van dit kind is klaar. En dan gaan ze gelijk voor die week de kinderen inplannen. En dan is het voor die mensen afwachten totdat de dag en het uur eraan komt dat hun kind geopereerd wordt. Een operatie gaat in zijn werk. Ja, de kinderen mogen van 6 uur van tevoren niet eten of drinken. Dan worden ze de operatiekamer ingereden. Dan heb je de anesthesisten. Die maken het kind klaar voor narcose. Dus het kind wordt dan onder narcose gebracht. En dan komt de plastisch chirurg die het kind gaat opereren. Na de operatie wordt het naar een uitslaapkamer gebracht waar ook weer andere zusters zijn. Dat het kind wakker wordt en als alles weer helemaal rustig is en het kind rustig is, dan wordt het naar de ouders gebracht. Dan krijgt het dus een kamer in het ziekenhuis en daar blijft het dan 1 of 2 dagen. Dan mogen ze weer naar huis.
Er vindt geen controle plaats. Dat is eigenlijk ook iets waar nog aan gewerkt moet worden. Het is bijna onmogelijk dat er een controle plaatsvindt, omdat de artsen uit Amerika vaak maar 1 week blijven. Dus daarna weten de ouders ook niet zo goed waar ze naartoe moeten. Wat ik wel doe, is als ik mensen wat dichterbij hier wonen, waar ik woon, dat ik ze dan op 1 dag terug laat komen. Dan maak ik foto's van alle kinderen en die stuur ik dan naar de arts toe. En dan krijg ik vaak te horen van, nou, dat ziet er goed uit, dat ziet er niet goed uit. Als iets er niet goed uitziet, dan zeggen ze van, nou, laat het kind volgend jaar weer terugkomen. Dan gaan we kijken wat we daaraan kunnen doen. Ja, voor de ouders van de kinderen betekent het best wel veel. Veel ouders zijn toch wel heel erg bang. Dus het is voor ons ligt er altijd een hele grote taak weg om de ouders ervan overtuigen dat het goed komt. Dus we moeten ze ook echt gaan vertellen van, nou, komt allemaal goed en het is helemaal niet zo'n ernstige operatie. Er zitten niet zoveel risico's aan vast. En dus ja, dat hebben de ouders al gekomen. Je merkt dat ze dan toch ook wel een beetje zenuwachtig zijn. Maar op het moment dat het kind geopereerd is, zijn ze gewoon ontzettend blij. Van, oh, hadden we veel eerder moeten doen. Maar ja, goed, hadden ze ook moeten weten. Kinderen met hazenlip kunnen eigenlijk geen borstvoeding krijgen, omdat het te open is. Ouders zijn vaak zo arm dat ze geen melkpoeder kunnen kopen, want dat is vrij duur hier. Dat zijn eigenlijk dezelfde prijzen als in Nederland. Dus ja, wat gaan die ouders geven? Die geven water of koffie of cola, want dat zijn dingen die zijn goedkoop. Maar ja, dat is natuurlijk ook het risico dat het kind dus gewicht verliest. En dan komen de kinderen bij ons in het melkproject. Dus dan krijgen ze van ons melk mee voor een bepaalde periode. Dat wij denken van, nou, als we 3 maanden melk meegeven, dan weten we zeker dat het kind goed is. En we geven ze gelijk ook medicijnen mee, voornamelijk vitamines en ijzer, zodat het kind gewoon goed en sterk wordt. Heel veel ouders beseffen eigenlijk niet dat hun kind onder voet is. Eigenlijk maar heel weinig. Ze denken van, ja goed, het leeft. Ja, het is wel een beetje dun. En dan zeggen ze vaak, ja, maar wij zijn ook klein. Ze zijn wel kleiner, maar dat betekent niet dat als een kind van 3 maanden en 3 kilo weegt, dat dat goed is. Dus we moeten de ouders er ook echt op attenderen dat ze beter voor hun kind gaan zorgen. En ook echt uitleggen van hoe maak je de melkpoeder klaar? Of hoe maak je een fles klaar? Je moet dat natuurlijk eerst uitkoken. Kijk, als jij je fles elke keer weer gebruikt, ja, tuurlijk krijgt dat kind diarree en valt het weer af. Dus het is gewoon zoveel educatie wat je die mensen moet meegeven. En als ze dan eenmaal zien dat het kind aankomt, dan snappen ze, oh ja, dit is dus wat ze bedoelen. En ook als de kinderen weer ontslagen worden uit het ziekenhuis, dan nemen wij de kinderen minimaal ook nog 1 jaar op in het project. En dat betekent dat de ouders iedere maand naar dat ziekenhuis terug moeten komen. Dan komen ze te zitten in een aparte ruimte en dan de kinderen krijgen allemaal een glaasje melk, een koekje, want vaak hebben ze uren gereisd en niet gegeten. Dus, en dan krijgen ze eigenlijk iedere maand wordt er een onderwerp aangesmeden. En dat wordt hun uitgelegd. Van nou, hoe hou je je huis schoon? Hoe hou je je kind schoon? Hoe hou je je fles schoon? Hoe doe je dit? Hoe doe je dat? Nou, daarna worden de kinderen allemaal gewogen en gemeten. Als de kinderen ziek zijn, dan mogen ze gratis naar de kinderarts toe die ze onderzoekt. En dan daarna komen ze bij ons en dan kopen wij de desbetreffende medicijnen indien ze die dus nodig hebben. En we geven ze allemaal melk mee die ze voor die maand weer kunnen gebruiken en dan de volgende maand komen ze weer terug. Ja, het kidsrestaurant is onderdeel van het educatief centrum wat we hebben. Het educatief centrum is eigenlijk de theoriebasis wat we hebben. Van maandag tot en met donderdag komen de kinderen naar de middagschool. Dan krijgen ze theorie Engels, theorie restaurant keuken. Dus daar leggen we ze al uit van nou, hoe leg je het bestek neer en hoe serveer je in. Kleine basisdingen eigenlijk. Ze krijgen kooklessen, ze krijgen computerles, ze krijgen administratieles. Nou, en dat helemaal, al die theorie bij elkaar, wordt eigenlijk op vrijdag in de praktijk gebracht. Dus vrijdag krijgen we heel veel toeristen altijd te eten. De gasten mogen niet Spaans spreken. Dus de kinderen moeten ook echt hun Engels in de praktijk brengen. Dus moeten dan ook echt gaan koken en dat gaan serveren. Nadien moeten ze alles opruimen. Ze leren daadwerkelijk in een team werken. Nou, aan het eind krijgen ze natuurlijk, moeten ze de rekening opmaken. Krijgen ze het geld. Leren ze weer van oké, hoeveel moet ik teruggeven? Dus er komt weer een stukje rekenen bij.
En daarna wordt er een administratieles gegeven van nou, hoeveel hebben we uitgegeven? Hoeveel hebben jullie verdiend? En de winst gaat dan in hun spaarpotjes, want iedereen heeft een eigen varkentje. De kinderen moeten dat het hele jaar opsparen, zodat ze dus ook sparen leren, want in Guatemala is dat ook een groot probleem. En dan de helft krijgen ze in cash uitgekeerd. Dat doen we altijd voor de kerstdagen, zodat de kinderen dan leuks voor zichzelf kunnen kopen. Maar ook dat ze cadeautjes voor de ouders kunnen kopen. Want dat is toch hun grootste verlangen, om een keer wat voor hun ouders te kunnen kopen. Voor broertjes en zusjes. En de andere helft houden wij. En dat moeten ze gebruiken voor hun studie. Dus daar kunnen ze hun boeken van kopen. Hun materialen, hun uniform, schoenen. Alles wat maar met hun studie te maken heeft. Het leuke aan ons project is dat er verschillende dingen te doen zijn. Dus je gaat niet als vrijwilliger bijvoorbeeld van nou, ik ga alleen maar Engelse les geven. Nee, je werkt bij ons in het kinderrestaurant. Je werkt in het educatief centrum waar je Engelse les geeft, waar je kooklessen geeft, handenarbeid. Waar je hulplessen geeft als je dat leuk vindt. Maar daarnaast kun je ook weer in het ziekenhuis meewerken. En als ik bijvoorbeeld een operatieweek heb of op evaluatie ga naar de middle of nowhere, dan kun je ook weer mee. En dat is natuurlijk best wel iets unieks om mee te maken. Dus het is heel gevarieerd wat je doet. Je kunt overal voor ingezet worden. Nou, als iemand over nadenkt om vrijwilligerswerk bij ons te komen doen, dan vragen wij wel een minimale leeftijd van 18 jaar. Je moet zeer zeker flexibel zijn, want Guatemala is absoluut geen Nederland. Alles loopt anders, hoe goed we het ook allemaal organiseren. Het blijft een ander land. Je moet openstaan om de Spaanse taal te leren, want zonder Spaans kom je hier gewoon nergens. Er wordt weinig Engels gesproken en ja, we hebben 60, 70 kinderen per dag. En als jij daar niet mee kan communiceren, dan is het lastig voor de kinderen, maar ook voor jezelf. Daarbij moet je zeer zelfstandig zijn. Er wordt duidelijk uitgelegd, ze krijgen een informatiepakket als ze aankomen waar ook alles nog eens in staat. En dan is het wel de bedoeling dat de vrijwilligers weten wat ze doen en dat ze ook zelfstandig te werk gaan. Je moet er echt open in gaan, zonder te veel verwachtingen. En je moet als vrijwilliger ook niet denken dat je hier even alles verandert. Want dat gebeurt niet. Je helpt mee, maar het is niet zo dat je een heel land kunt veranderen. Maar je kunt wel dingen beter maken. Sponsors zijn zo belangrijk voor me dat het enige is. Dat is het allerbelangrijkste, want daardoor kan ik mijn werk hier doen. Mij hoeft ze niet te sponsoren, maar graag zou ik willen dat ze de kinderen sponsoren. Omdat je gewoon met niet zo heel veel geld een hele grote verandering teweeg kan brengen. Ik bedoel, hier kost een operatie tussen de 150 en 300 euro. En ik bedoel, wat ik net al zei, je verandert het leven. Ik bedoel, een kind kan dus nu gewoon normaal naar school. Een kind kan gewoon een partner vinden. Een kind kan gewoon weer kinderen krijgen. Het heeft gewoon een leven. We hebben een website waar alle informatie duidelijk op staat. Daarnaast sturen wij iedere maand of iedere 2 maanden een nieuwsbrief naar al onze sponsors. Om hun ook op de hoogte te houden van de kleine dingen die hier gebeuren. Sponsors, als die doneren, kunnen zij ook aangeven waaraan ze het willen doneren. Dus bijvoorbeeld als iemand geld overmaakt voor een operatie, dan sturen wij onze sponsors ook persoonlijk een e-mail van met de foto's van voor en na de operatie van het desbetreffende kind. Maar ook informatie. Dus hoe heet het kind, hoe oud is het kind, waar komen ze vandaan. Dus ik ben heel erg voor de persoonlijke aandacht naar sponsors. Want ik zou zelf ook graag willen weten wat er met mijn geld gebeurt. Dat is toch wel de grootste vraag die ik altijd krijg. Dus daar wil ik me wel van onderscheiden. En ja, ik heb ook geen geheimen. Dus ze mogen ook vragen waar gaat het naartoe. Nou, ik heb het hiervoor betaald of daarvoor betaald. En dus voor weinig geld heeft iemand een leven.